Je zit hier in het geworden, Jammeken. Alweer boven op de toilet dak. Ik schaam me niet. Als jij die wind wat je lekker ziet. Maar ik is er niet gaan. Je ene van mij komt wat toe. Op die badlijn. Ik was goed lekker in die zon. En dan moet je weten als een Noordkaapse zon. Ja. Lekker was het mijn wasgoed. Op mijn toilet dak. Die gaan mij daar strijden. Dat is mijn property die. Oh, jou zie! Jou eister! Jou hoort grondstoel! Je moet eens kijken als het jouw property is. Dan kan je alles op je property doen. Je ziet maar waar was het hier vandaag mee was. Op je toilet dak. Hier komt wat toe. Hier komt wat naar je toe. Als jij die wind wat die lekker is, ja die wind, dat is zomaar mooi zag je niet kan gebeuren. Maar als dat hier aan het zien, we zal jij niet pijnlijk zien. Ga maar zien. Hier binnen die zon. Op mijn toilet dak, wie gaan wij aan strijden? Kom wat naar je toe. Hier is daar met de mensen maar alles op je toilet doen. Ja. Dan weet niemand wat je doet. Die vraag allemaal. Maar je huis zo komt vast. Je moet mensen wat jij dag met je huis komt zitten. Nou, dat is als je op je toilet dak. Dan weet je, niemand kan op je toilet dak. Nee, jij. Ik was niet wachten op mijn toilet dak. Kom maar, zie jou eister. Ik doe van nou af alles op mijn toilet dak. Kijk eens, hij ware schoen. Hij ware jakkes. Bobby wat leuk. Kijk eens, Bobby wat leuk. Op mijn toilet dak. Die gaan mij daar strijden. Je weet als je jouw property ziet. Doe net wat je wil. Ik brei op mijn toilet dak. Ik kook op mijn toilet dak. Ik was mijn wasgoed op mijn toilet dak. Ik heel dit op mijn toilet dak. Die gaan mij daar zien. Het is de enigste vrouw met hierdie type ideeën. Ja. De enigste vrouw wat zo pad op komt. Op die badlijn. Die ek is op die badlijn. Op mijn toilet dak. Hier komt wat toe zien. Ik is op die badlijn. Mijn zuster komt badlijn toe. Hulle sê as jy op die badlyn is jy 100% op die pad. Maar as jy op die geellyn is jy onpadvaardig. Nou hier is ek Ziza. Trots geborgen in my eie versekering. Ek hang maar van die droog hoogte. Op my toilet dak. As die wind wat net so lekker is vandag nie. Maar ons move. We moving forward. We staan op bank sê moving forward. En as jy hier wat gister gebeur het. Kom aan zie. Op mijn toilet dak. Bijna niet zo. Ik moet voor jullie zeggen. Ja. We moeten ook laten mensen wat jullie vroeger zeggen. Op jullie zijn properties. Kijk waar zit ik vandaag op mijn toilet dak. Hoe laat ben je als ik vroeger zei aan mijn zuster. En I thank you.